Dus ze zeggen altijd, we zijn na 15 jaar aan het spelen. Vindt maar alle jaren ziet niet. Het is zwaar. Het is altijd niet gemakkelijk voor die te vangen en dan moet het toch nog wat goed zijn. Dan mensen zeggen, oh, dan wat er bij aan de zijde en zo. En veel naast zijn een tour van in de winter verder. Ik ben me verder een beetje aan het traineren voor Buikspreker. Niet gemakkelijk. Want dan moet je net proberen uit de bons opgeten. Dat is zwaar. Dat scheelt toch niet, hoor. Dus dan moet je al zien wat je gegeten hebt, dat een boek in orde is, voor kunnen die Buikspreker te doen. En dan moet je ook een pop vangen. Vroeger, jij moest altijd zo'n pop, dat was Brusselstroot, bewijs dat heb ik ook zoiets, maar je vangt dat niet meer, dan moet je al gaan zien bij bol.com en zo, en dan of Zalando of Alibaba Express. Ik heb ingevonden op Alibaba Express. Dat je wat gedoet die dat je thuis voor, want hij moest van wijd komen. Maar uiteindelijk heb ik dan een schuur gevonden. Geen akkoordje, een nieuwe. Is Melanie geriet? Ja. Dames en heren, een applaus voor Melanie! Want ik zie dat ik op de juiste plek mijn hand steek. Dag Melanie! Dag Melanie! Want Melanie, zit je content dat je mag komen spelen met de Bòddelkèèr? Wow, Melanie, zit je content dat je mag spelen met de Bòddelkèèr? Hij op zit de matten. Hij op zit de matten. Melanie. Ja. Dan heb je dat allemaal geschreven, hè? Dat is die verjoord is. Weet je wie ik wil zeggen? DaKaNi. Is dat die bejaarde? Dat moet je niet zeggen als het duurt. Je mag dat denken, maar niet zeggen. Dat is de producer. Heeft hij dat allemaal geschreven? Ja, Melanie, ja. En Christel, die speelt Christel, het instrument. Oh, maar die is altijd in herinnering. En Luc. Die is helemaal kaduk. Ja. En Romein. Die heeft niet gekneed. Ja. Maar dat is onbeter, hè? Dat heeft Luc hem gemaakt, hè? Oei, oei. Ja, garantie tot aan de duim. Enfin, wat vind je van Mark? Mark? Die zit nog altijd in mijn park. Mensen, luisteren voor te zien naar hoe moeilijk dat is van Buikspreker. Dan ga ik terwijl het drinken en terwijl ik geen Melanie klappen. En Melanie, wat vind je van Rieja? Een echte filmster. Het zal wel een rol blijven, hè? Kom, vertel nou eens een goeie mop. 32 in een envelop. Kom, nou is het prima. Om de vagina. Kom, weet je wat ik zou willen? En die heeft sneeuw op haar billen. Kom, het is gedaan. Drukker doen ze, want hier had ik net de tekst. Kom maar in zo, zeg. Kom maar in zo. Kom, drukker doen ze en das. Stikker druk Alibaba Express. En je kunt zelf een teksten. En je spikt zo'n ander in de gezicht. Oh. Dat is zo. Hi ho, het werk is weer gedaan. Dat was
niet op